Broedplaats is een voorstelling waar we met z'n 3 aan gewerkt hebben. En in eerste instantie wilde ik de werken van Annemarieke meenemen. Iedereen verklaarde me voor gek, omdat, nou, ik snap ook wel waarom inmiddels, maar omdat het gewoon heel link is om met schilderijen te vervoeren. Maar het was ook een idee, was ook die titel, omdat je iets gaat maken op een bepaalde plek. Dus we wilden eigenlijk ook wel proberen om op de locatie waar we spelen, om het publiek deelgenoot te maken van ons proces. Het maken van kunstuitingen. Dus die combinatie van de mooie teksten van Tjeerd en de mooie zang van Ella en de muziek. Ja. Annemarieke, haar werk, mag ik zeggen, staat die centraal in deze voorstelling? Of is het gewoon een onderdeel van? Nou, wat ik heel prettig vond, de muziek die ik vaak maak, is altijd wel geïnspireerd op landschappen of op zee. Dat voelt het wel goed als ik iets bedenk. Dus ik vond het wel heel goed passen bij dit project, om de landschappen van haar. Want ze was niet alleen een landschapsschilder, ze was ook personen of totaal abstract. Dus dat was een onderdeel van haar werk, landschappen. Maar een van deze 8 die hing bij de Leeuwardenkrant. En ze ging in de opslag en toen dacht ik van nou, ik grijp een kans en ik neem ze over en ik ga er een decor van maken. Nou, het is gelukt. Dus het decor staat achter mij, ja. Is het een inspiratiebron, Annemarieke, of is het een eerbetoon zelfs? Nee, het is absoluut geen eerbetoon, omdat dat heb ik al 1000 keer gedaan. En dat levert niks op, behalve dan dat je je verdriet kwijt kunt. Nee, ik vind haar echt... Ik kijk enorm tegen haar op, tegen haar werk. En ik begrijp niet hoe iemand zoiets kan maken. Dat is ook mijn eigen zus, denk ik, hoe is het mogelijk? En ik wilde eigenlijk altijd al doen. En ik denk, maar ik wil eerst los zijn van alle emoties. Dat lukt natuurlijk nooit helemaal, maar ik wil er echt alleen maar naar kijken van waarom vind ik het zo mooi en wat kan ik ermee doen? En ik weet natuurlijk wel waar ze van hield. En dat heb ik ook wel geprobeerd in de muziek die ik heb geschreven om dat een beetje naar voren te brengen. Maar gelukkig hield ze ook veel van dezelfde muziek waar ik van houd, dus dat scheelt ook een hoop. Maar die connectie is er dan wel. Maar we hebben het wel naar deze tijd getrokken, omdat we leven natuurlijk 30 jaar later. En we hebben hele actuele dingen meegenomen in de teksten van Tjeerd, maar ook in mijn muziek. Het grappige was dat Tjeerd en ik allebei wel vaak op een ander niveau, maar bezig zijn met dezelfde onderwerpen. En dus soms kwam er dat ik iets geschreven en dat bleek dat hij een tekst vond uit zijn werk wat heel erg aansloot. En dan op een gegeven moment dan luister je naar hem en dan vergeet je bijna zelf te spelen, omdat het zo elkaar versterkt. Dus zowel zijn verhaal als die muziek. En Ella, haar fantastische spel en zang natuurlijk. Dat is ook iets waar ik heel gelukkig van word als ik met hun samenspeel. Ja. Hoe is je band met je zus? Met Annemarieke? Ja, die was heel erg goed. Annemarieke die woonde in Leeuwarden. Ik woon ook in Leeuwarden. We hadden heel veel plannen nog. En bij haar, sommige mensen hebben dan iets kortere tijd. Maar in de jeugd, ik heb altijd heel erg leuke dingen met haar beleefd. Maar soms dan gaat het iets eerder, stopt het. Ja. Wat is er gebeurd? Ze werd ziek. Ik weet nog wel dat ze was volgens mij naar Schotland. Logeerde ze en ze was daar aan het werk. En toen kwam ze thuis en ze was heel moe. En ze kon die trap niet meer opkomen. Dus naar het ziekenhuis met... En het bleek dat het eigenlijk al gelijk klaar was, zeg maar. Dat ze ongeneeslijk ziek was. En dat er ook geen kans meer was op
dat ze nog beter zou worden. Maar ja, zo gaan die dingen. That's life, ja. Moeilijk afscheid dus. Ja, ik vond het wel heel naar, omdat ik al een goede band met haar had. Maar ik dacht dan ook van, oh ja, dan word je wel gelijk volwassen of zo. Je krijgt toch gelijk een klap van te verwerken. En nou ja, goed. Ja, je hebt geen keus. Nee. Hoe oud was jij? Ja, zij was 37, 29, geloof ik, zoiets. Ja. De muziek, hoe heb je dat aangepakt? Jullie, of jij? Of Ja, ben je gaan zitten met z'n drieën, met z'n tweeën of in je eentje? Hoe is het ontstaan, met andere woorden? Heel veel verschillende kanten is het. We hebben nieuw werk gemaakt. We hebben bestaande dingen weer gearrangeerd, bewerkt. En we zijn heel erg gaan kijken naar hoe kan je een gedicht... Want ik hou zelf niet zo van om muziek onder gedichten te zetten. Dat vind ik eigenlijk vaak wel een heel slecht idee. Maar ik heb het toch gedaan, maar wel geprobeerd om de aandacht niet van het gedicht af te krijgen. Maar wel dat het muziek wel versterkt. Dus dat is best lastig trouwens, om dat voor elkaar te krijgen, vind ik. Maar ik hoop dat het gelukt is. Ik vind het heel prettig om met Ella samen te werken, omdat zij precies begrijpt als ik iets speel. Tjeerd vertelde net al iets over dat we een liedje in 10 minuten hebben gemaakt. En dat komt eigenlijk omdat ik speel een akkoord of 2 akkoorden. En Ella die weet precies welke tonen ze moet pakken. En als je dan een tekst hebt die heel goed in een soort metrum zit. Dat was echt een hele mooie ervaring. Dat heb ik nog nooit meegemaakt hoor, om een liedje in 10 minuten te schrijven. Wat ook nog heel goed is. Dus dat was wel een leuke ervaring. Ja. Wat was er eerst? De gedichten en vervolgens de muziek? Of ook daarin? Beide. Dat hele lange proces. Wat Tjeerd vertelde, dat was eigenlijk een muziekstuk voor mij waar we tekst op gezet hebben. En dat is dus echt veel moeilijker vaak. Omdat je dan... je kan wel een melodie aanpassen of ritme. Maar we hebben ook andersom gewerkt. Dus een tekst en dan bijvoorbeeld het laatste liedje, dat is echt vanuit de tekst gekomen. Dus het kan allebei en het lukt allebei wel. Maar het is een andere manier van benaderen. En wat ik al zei, die gedichten op muziek, dat is echt even zoeken van waar neem je de ruimte om even de muziek te laten spreken. En waar neem je de ruimte om even meer als een soort recitatief te werken. Dus dat je echt, dat het heel echt een underscore is. Ja, underscore ook zo'n stom woord, maar een soort versterking maakt, maar zonder dat het opvalt. Ja. Wat filmmuziek vaak is, hè. Dat is ook vaak heel knap gedaan. Goede filmmuziek, dat valt eigenlijk niet op. Maar je zit wel in spanning te kijken of je voelt iets. Ja. Heb jij een idee met welk gevoel, idee, verhaal mensen naar huis moeten gaan als ze die voorstelling hebben gezien? Ik vind het altijd wel belangrijk. Ik ben wel iemand van de moraal. Dus we vertellen wel iets over hoe de wereld momenteel is. En ik probeer mensen wel altijd een spiegel voor te houden van kom op. We weten allemaal wat er aan de hand is. Maar soms is het wel mooi om dat op een bepaalde manier te vertellen, zodat je of daar troost uit put, maar of ook op een manier naar gaat kijken dat je denkt, ik ga er wat aan doen. Zo. Dus ik hoop wel dat mensen toch met dat moralistische wat ik zelf heb, maar ook genieten van de prachtige schilderijen. Dus ik vind het bijvoorbeeld heel erg leuk om piano te kleuren. Hè. Dus ik probeer soms wat echt een beetje impressionistisch of juist heel expressionistisch te spelen. En dan stel ik me voor dat ik aan het schilderen ben. Dus dat hoop ik dan, dat ook een soort versterking is van het beeld en het geluid. Ja. En wat ze dan meenemen is misschien de schoonheid van de natuur of kunst. Je hebt het over deze tijd, waar een behoorlijk
rechtse wind, dan als wat kritisch gekeken wordt naar wetenschap, naar kunst, nou, noem het allemaal maar op. Heb je het idee dat je je als kunstenaar opnieuw weer moet uitvinden momenteel? Dat je het weer opnieuw moet uitleggen? En je hebt een dichter, je hebt je schilderijen van je zus, je hebt de muziek van jou en Ella. Ja, ik vind het heel ingewikkeld wat er momenteel gebeurt. Het is bijna een vloek als je links bent. Ik vind dat heel apart. Want volgens mij zijn we allemaal gewoon mensen en willen we allemaal dat iedereen het goed heeft. Maar blijkbaar moet het heel erg politiek gemaakt worden allemaal. Ik hoop dat mensen in de toekomst wat minder egoïstisch worden. Dat is eigenlijk mijn verhaal. Meer kan ik er ook niet van zeggen. Liet zijn vingers vielen. Wat oors als zon, wat oors als kleed. Eerste sneeuw valt op eerste sneeuw. Die hoorn is een konker van kwart besteen. Liet zijn eigen, zie je voor je vinnen vallen. Eerste sneeuw valt, terug eerste sneeuw. Broedplaats. Oorspronkelijk is de titel bij ons gekomen doordat dit schilderij zo heet. Maar broedplaats voor mij, het mooiste wat ik daaruit haal is dat het een plek is waar dingen ontstaan. Waar dingen groeien. Met de juiste ingrediënten. En ik denk dat dat de mooiste link is richting wat wij aan het doen zijn met z'n drieën. Vieren. Maar als je inmiddels een behoorlijke cv opbouwt, om ervaringen in de kunst en met muziek en op verschillende manieren. Ja. Hoe verhoudt zich dat deze vaststelling? Is dit vriendgevoel toch iets nice of net? Hast zat vol al dingen, hè? Ja, het is wel wat nice. Ja, dat denk ik al. Fries en Nederlands door elkaar trouwens wordt het, hè? Ik ben de verbindende factor tussen Tjit en Herman. Nee, met Herman hebben we ook theatrale voorstelling gemaakt, de vorige, Pianohuis. Dat was ook een mooie uitstap met hem. Maar ja, ik maak ook voorstellingen voor kinderen inderdaad, maar ook in de zakelijke wereld. Gezondheidszorg zet ik mijn acteren en soms ook mijn muziek in. Maar dit, ook om met kunstwerken te werken en met een dichter die je op een andere manier in een andere wereld brengen, ja, dat is wel uniek en bijzonder. Dus ik zeg wel weer wat nieuws. En daar ben ik heel blij mee. Dit is de eerste keer, dat is eigenlijk die doeken als inspiratiebroeks dus? Ja, zeker. En het bijzondere is, want inspiratie voor het maken van muziek of nummers of de manier waarop mijn muzikaliteit hopelijk groeit en blijft groeien, je haalt het altijd ergens uit. En soms ook uit dingen die je helemaal niet doorhebt. En het grappige is dat we nu daadwerkelijk zijn gaan kijken naar de werken en alleen het woord broedplaats, de titel van het schilderij, heeft al zoveel inspiratie opgeleverd. Maar het mooie is, het blijft niet in het kleine. Ook omdat het abstracte schilderijen zijn. Je krijgt zoveel ruimte, waardoor je ook niet gevangen voelt door één soort werk of zo. Het is heel breed, maar heel mooi. Zit je erbij? Ja. Je luistert ook al heel lang met teksten. Is dit toch bij Oors? Het is een dichter. Ja. Net een vergelijking met een songtekst of een acteertekst? Nee, het is Oors, ja. Maar daar ben ik gek op. Dat vind ik super, want de verschillende expertises van mensen die de ruimte krijgen binnen de muziek die Herman en ik maken, dan krijg je nieuwe dingen. Dan krijg je iets wat vers is, iets wat past bij deze mensen. Iets wat past bij deze tijd, iets wat past bij deze werken. En het werken met een dichter, ik merk dat ik word heel aandachtig als het gaat om het uitspreken van mijn Fries. Ik was met Boukje Wietsma natuurlijk heel geef opgevoed, om het zo maar te zeggen. En nu krijg ik met een andere dialect te maken in het Fries. En daar heb ik echt over nagedacht van, hoe ga ik Fries zingen of spreken? Ga ik geef of ga ik met zijn Fries mee? En ik vond het voor de eenheid wel mooier om wat meer zijn kant op te gaan. Maar dat betekent wel dat je woorden anders gaat uitspreken. Maar ik hou daarvan, van die hele kleine details
die gevoelsmatig een groot verschil kunnen opleveren. Kun je zien en nemen? Egen, dat wordt dan egen. Ja, en dat is in mijn hoofd soms nog tijdens het zingen dat ik denk... of het woordje trom, de gistrom, maar nee, het wordt nu tre. Ja. Dus dat is even anders. Maar ja, een hele leuke zoektocht. Ja. Annemarie, de zist voor eigenlijk. Ja. Koerst haar? Bist er ooit zin van? Nee, want toen een hele titel in, hè? Ja, zo je verstonden doet Herman en ik bekommerd. Maar nee. Maar de verhalen, ja. Wat voor vrouw wie het nevens deed? Mijn leeftijd doet ze verstonden. Dat is wel vreemd. Ik ben ook correct wat ouder als dat zij wie toen ze verstond. Maar fantasierijk. Voor mijn gevoel ook wel streng voor zichzelf. Kritisch. Maar wel open. Want anders kan je dit niet maken, denk ik. Kleurrijk. Creatief. Moeder. Vrouw van. Misschien ook wel verbinder. Dat zijn woorden die bij mij opkomen door de verhalen die ik heb gehoord over haar en de interview dat ik heb gezien. Ja. En een mooie vrouw was het ook. Ja. Moest het ook nog een soort drempel heen? Want ik heb me voorstellen in het begin een beetje. Ik heb me voorstellen een beetje ongemakkelijk hoorviel. Er gaat toen iemand die het verstoren is, een zus van. Ja. De kist haar net. Ja. En de Niers Marsteen wat mij. Ik heb me voorstellen dat ik even. Ja. Dat klopt. Op het moment dat je er ook over spreekt, van nou, we gaan met z'n vieren... Het door een vreemde vrouw eigenlijk. Ja, en we gaan met z'n vieren op pad, maar die vierde persoon is niet meer in levende lijven, maar haar werk wel. En dat leeft bij ons nu meer dan ooit. Ja, dat is een bijzondere gewaarwording. Het had ik iets intiems bijna. Hè? Ja. En je past ook wel op met wat je wil zeggen. Of, daarom willen we ook niet zozeer ingaan op hoe heeft zij gedacht, hoe heeft zij gewerkt, wat ging er in haar om. Maar meer met wat ze heeft nagelaten. En we hopen ook dat mensen daar zelf hun beeld bij maken. En niet het beeld wat zij had of het beeld wat wij erbij hebben. Of nee, dat laat je verwonderen. En volgens mij heeft zij dat ook gedaan als ik zo kijk. Ja. Is het muzikaal heel oors wat je nou doet? Of kist dan wel Ella en Herman? De handtekening, dat moet ik eerlijk bekennen, van Herman, die is heel duidelijk te horen. En daar ben ik ook heel blij mee, want dat is ook een stijl die je ligt, die je fijn vindt. We hebben hier en daar wel even de grens opgezocht. Met wat instrumentale dingen die net even anders zijn dan anders. Er is een moment waarop we ineens beide toetsen spelen. Nou, tada, dat is nieuw. En plus bepaalde inslag als het gaat om de samenwerking ook met Zeet. Dan je gaat anders luisteren, je gaat anders kijken. En dat resulteert ook in een ander soort extra tekeningetje bij die handtekening die er al was. Dus je zult Ella en Herman herkennen, maar je hoort ook wel nieuwe dingen, zeker, ja. Misschien kijk ik vraag me, hoe denk je mensen aan het zitten? Je hebt een try-out gewoon trouwens. Hè? Mm-hmm. Is het een vaststelling wat mensen lekker bij voordromen kennen? Of we constant bij de les houden en krijg je tik op een wang van hallo, wekkerbiel, weet ik veel. Maar is het een dromerige vaststelling of is het niet? Ja. Voor mijn gevoel is het een voorstelling die ergens wel wat aandacht vraagt van de mensen. Want wij schrijven geen liedjes over de zon is geel. Het gaat wel ergens over. Elk liedje weer. Elk liedje maken we eigenlijk een reis langs de zee, maar ook langs de Waddeneilanden. Maar ook wat zich daarin afspeelt. Nee, ik denk wel dat het een aandachtige voorstelling is. Mocht je dat niet doen, is het nog steeds muziek waar je lekker bij mag wegdromen. Laat ik het zo zeggen. Dus het heeft beide ingrediënten. Mensen kunnen ermee doen wat ze willen. Maar er zit veel in. De aandachtige luisteraar heeft veel te ontdekken. En ja, zeker. Ja. Spannend. Ja, ik vind het heel spannend. Maar ik vind het ook heel mooi. En zeker het moment dat je de eerste paar tonen hebt gehad, de eerste teksten, het eerste verhaal hebt overgebracht.
En dan samen met het publiek mag ademen. En ook zo aan het eind van de voorstelling, als alles is geweest. Je hebt je verhaal verteld, je hebt gedeeld. Je hebt energie uitgewisseld, zeg maar. En dan nodig je de mensen uit om eventueel op het toneel nog langs de werken te gaan. Ik hoop dat mensen op 16 verschillende manieren naar de werken hebben gekeken. En ook zoveel manieren naar onze teksten en onze muziek hebben geluisterd. Dat ze, ja, heerlijk, zo kleurrijk de deur uitgaan. Ja. Je hebt veel Londro, hè? Ja. Dijlon. Ja. Ja, dat vind ik ook zo bijzonder. De plekken waar de schilderijen zijn ontstaan, zeg maar. Dat we daar ook een soort van langs gaan. Of de inspiratiebron in ieder geval daarvoor. Plus ook dat we de Friese taal weer wat een beetje de Friese grens over mogen dragen. Dat vind ik ook wel heel bijzonder, ja. Ja, wat is de voorstelling van Slijmfries taal? Nee. We gaan... Ik zing in het Fries, Nederlands en Frans uit mijn hoofd. De gedichten zullen ook in het Fries en in het Nederlands zijn. En we hopen ook mensen soms met kleine flarden vertaling mee te geven van wat we zeggen. Maar zoals je weet met muziek, dat kan soms spreken zonder dat je het verstaat. Portugese liedjes, ik luister het heel vaak, maar ik heb geen idee waar het over gaat. Het klinkt als liefdesverdriet of het klinkt als, weet je wel, heerlijk. Maar wie weet gaat het wel over heel wat anders, ja. Maar dat... Ik zit ervoor. Dus het is een schilderij van Annemarieke Woltman, de zus van Herman. Wat is het verhaal wat je probeert te vertellen? Ik weet niet of het een verhaal is. Ik denk, ik weet van Herman dat het voor hem is het belangrijkste dat mensen deze schilderijen zien. Dat is echt misschien wel het belangrijkste verhaal. Maar wij doen natuurlijk al de binnen vestjes en de binnen gedichten en de binnen teksten. En wat voor mij het verhaal is misschien dan wel een aardige vraag. Voor mij is het verhaal, of is het verhaal gaat heel erg over die schilderijen erop op hoe juist iets was het just, wat doet het mij? Of was het juist, wat doet het mij? En dat is heel breed. Dus wat doet mij de vrouwt? Maar wat doet mij een landschap, dat is just. Doet dat heel precies, fotografisch, of doet het zat Annemarieke dat die in had? Dus de keuze tussen abstractie of tussen gruttere vlakken, gruttere kleuren, impressionistisch, expressionistisch, dat is het verhaal. Het verhaal is echt woorden. We op Skiel gaan we hier om werken. Dat er heel soort zee zit eraan zien. We gaan naar de vrouw toe, we gaan langs Argentinië en een tango. En we gaan ook naar Gaza. En we gaan naar de bootvluchtelingen. Dat zijn eigenlijk 2 teksten die ik maken heb. Dat is eigenlijk het verhaal. En het is het verhaal van 3 mensen die elkaar nog net koen. En natuurlijk de schilderijen. Want er zijn eigenlijk 4 mensen op het podium ergens. Maar voor mij is het verhaal van 3 mensen niet bij elkaar komen en uittasten van hoe het haar smaak of verliezen en hoe de carry-melodieën en muziek, hoe die bij elkaar te brengen binnen en hoe daar een span naar het geheel van te maken valt. Koerstra? Nee, ik koe Annemarieke net en Herman koe ik al. Die koe ik al een skoft, maar net, we gingen nooit echt lang praten of zo. Dus we gingen wel gewoon op een podium en ik was de muziekje uit zelfs. Dus dat is voor mij weer het een ontmoeting is, maar het werk, ja, zeker ja. Ja, en weer een heel kwart soort filmpje dat koe ik zien. Dat weer misschien zo'n minuten, daar was hij interviewd over het werk. Ja. Wat vind je van mij dan de reden om in dit project te stappen? Want het werk van haar, zou het zien dat zij daar wil mij dan? Of is het meer de band is Hies, maar Herman en Ella nou? Ja. Dat vind ik net skil. Dat denk ik, ja. Dat ze mij vregen. En ik werk heel graag met muzikanten.
Dus dat zijn mijn vragen, dat vond ik spannend. En ik dacht, nou, maar eens even zien wat dat wordt. En toen ben we al aardig gauw begonnen aan een nummer. En de tekstschrijven van een nummer is zo oorwerk. Als jonkje van tredje begon ik gedichten te schrijven dat ik naar muziek luister en die teksten lees. Maar mijn teksten scherten altijd alle kanten op. Die winnen visten te springerig is. Te assertief. En toen heb ik heel lang bezocht wat dus nummers te schrijven. Dus die muziek is voor mij wel de eerste inspiratiebron voor het schrijven. Dus het is altijd, en nu is het spannend om dus dan teksten te schrijven. Dat eerste nummer dat wij bezochten te schrijven, weer muziek. En daar had ik dan wat met die in. En toen hingen zij, toen we zo'n ziekje en toen hingen ze een brief van Gogh uit dat brievenboek op die muziekset. En dat paste heel goed. Dat wie heel film. Dat paste zo goed dat ik net wat nice dingen kon. En ze heel starig betocht ik wel wat nice. Zei ik terug, gesprekken niet weer heen. En zij zijn ze dat eerste nummer ontstien, maar daar hebben we heel lang over in. En een mooi contrast is dat ik hier, we zien dus op Skiel te werken in eind augustus. En mijn regisseur, maar daar eerst met zijn trein. En toen hield ik dan 2 dagen ervoor een tekst schreeuwen en hield het meer, snap ik wat zo'n tekst nodig had. Ik bedoel, qua verstaan ken ik wel bij. Een muziektekst had een vast metrum, volle meer riem, ijzer. Maar dan moet hij eerst in de spieren zitten of zo. Dus toen hield ik een tekst schreeuwen die wat meer die kant op ging. En toen hingen we de jongens windwijven, die hingen we west. En dat was dit de rustende jager. En daarna zie je het en ik zei, ja, kijk wat schreeuwen. En ik lees het voor. En toen hing dat nummer binnen 10 minuten weer dat nummer is. Ja, we moesten dan een stukje tekst erbij maken, maar dat weer binnen 10 minuten klaar. Dus voor mij persoonlijk is het echt het verhaal van november 2023 ben wij in Peteer. En dan ben we in Amsterdam in mijn huis, hebben we aan het werk geweest. En in Driels. En dan ben we weer en in Nijmegen hebben we van het seminar een paar dagen zitten en Skiel. En dat. Dus de mooiste dwan elkaar opziekje. En ik kritisch wijzen en dat ziekje in de tekst. En van, ja. En ik het luisteren naar teksten van Oorden. Want het binnen waar ik het noemer in de voorstelling van Boukje Wietsma. Ja, dat vind ik heel mooi. Ik de hele week ik in Nijmegen aan het werk. En die hield dit op bed lijkt ik al met die muziek in de hol en met die tekst. Dat is een heel mooi noemer dat. En de Franse teksten van Karin, de vriendin van Herman, zitten erin. Dus het is, ja. Het zijn heel veel soort verschillende kleuren, maar het is wel een geheel. Het is wel een. Dat maakt het wel wat mij, zeg maar, in het heel ding. En er zit een heel mooi instrumentaal stuk in. Oh ja, en wat het voor mij ook is. Wij zitten dan en we zitten ook met de muziek. En ik speel je een beetje gitaar, maar dat maakt je nou maar haar wel heel lang. Heel lang ben ik een slechte gitarist. Maar ik praat wel mij over de muziek. En dat vind ik echt geweldig. Want dan kan ik zo net alles doen wat ik zei. Maar ze luisteren je wel. Dus dan zeg ik, oh ja, misschien kunnen we hier dat wanen. En dat is voor mij... om daar serieus in om te worden. Dat waar ik wel bij orenmuzikanten ook wel, maar dit is toch oors. Bij heel veel orenmuzikanten weet heel vaak... is meer een ritme of zo. Dus dan de jaren zie ik, oh ja, dit soort samples, of dit soort loop of zo. En dit is toch meer composities die het helemaal uittocht worden, denk ik. Partijen die uittocht worden, minder improvisatie, denk ik. Dat is heel spannend en ook heel bevredigend, heel uitdagend, omdat dan... Nou, in een van de gedichten daar zit dan zulke muziek bij en aan een eind... Ja, stiert er wat heel gruts of zo. En dat is mij... Dat ken ik wel gebeuren. Dat ik bijvoorbeeld mij zei, maar Arnold de Boer werkje... of mijn Paul de Haas vroeger wel of zo, dan is dat toch oors, ja. Ja, wat ik ook te gek vind. Maar dan is het heel erg improvisatie en dus is het ook wel reageren, maar op een oren manier binnen een orenstructuur.
Zo denk ik, ja, structuur zit vaster. En dan zijn er momenten waarop bijvoorbeeld bij dat gedicht in één keer de bugel of een trompet of zo komt en die maakt een hele mooie, grote, melodische uitstap. En dat jouwt dat gedicht aan een soort diepte. Het is net illustratief. Het is een melodie op zich. Dat vind ik heel spannend, ja. Ja, en vaak ben ik vast zelfs maar één muzikant op het podium. En net met twee. Is het een soort van muziekvaststelling? Absoluut, ja. Voor mij wel. Ja, dus ik lees denk ik nota 4 of 5 gedichten. Dus ik ben net oegrieselijk lang ontwet. Maar dat hoed ik niet. Want in die nummers heb ik de teksten van een groot part van Skreun. Van een aantal van de nummers. Dus, en ik ga nog 2 dingen oerzet. Dus die tango. Maar er zit ook een nummer in, dat ik oerzet van Marillion. Dat is mijn favoriete band. En dat is een letter nummer 2. Dat is 9 van een plaat. En dat weer een ongelooflijke uitdaging. Want wij hier ontwerpen, ik hier toch over een gedicht. En dat gedicht dacht ik van, wat doet nou, Annemarie, dat zij schildert. Dan is ergens 6e tiert stil, of de eind 6 gewoon de wolken stil. Of het wetter, of een weg of zo. Dus ik hier tocht en dan ging ik dicht maken. En dat weer voordat wij in de rails aan het werk waren. En jongens zit ik bij waarom in de trein. En ik dacht, ja, maar Pin a Cloud to the Sky is een regel uit het nummer van Marillion. Het heet Trap the Spark. Dus hij vangt het vonkje, of zet het vonkje, veenzen naast. En toen dacht ik, misschien maak ik een muziekje, gewoon als oefening, om erachter te komen. Misschien kom ik dan wel achter het soort tekst, maar om die tekst oer te zetten. Ja, dat wint gepiel. En vaak wordt het dan net zo nieuwsgierig. Maar het slag aardig en toen dacht ik, oké, muziekje het dus. En dat is voor mij een heel mooi ding. Op zichzelf staand ding. Een echt nij ding worden. Dus voor mij is het ook een groot pad van die vaststelling. Om dat oer te zetten, om een muziektekst oer te zetten. En dat is me één keer eerder geslagen. Met Bob Dylan, die Dylan in het Friesk plaat. Dylan had op zijn eerste plaat Fixing to Die Blues. En dat is eigenlijk een nummer van Bucka White, dat is helemaal net van Bob Dylan. En dan zingt hij... I'm feeling funny in my mind, Lord, believe I'm fixing to die. En de My Lord, dat koek, die hield het net... we zitten nu in het kerken, dus ik ben net vlokken. Bij zou mocht ik vroeger net vlokken. En ik dacht dat ik net. Maar goed, in dat nummer... waar dat... de baan, wie wordt in de kop, verdomme, en even me baan ik op, baan ik helemaal op. Dus het waren weer een soort murder ballad ijs. Dus dat My Lord was verdomme, maar dat verdomme is vanzelfs ook een soort rob om iets. Dus... maar nou, die oorzetting van het nummer van Marillion, dat speaker in een wolk, dat is heel mooi worden, ja. En ik wist dat de eerste keer dat ze mij in de wenkamer dat zong. Zij zei, mijn muzikantenwerkje is natuurlijk... ik ga vaak naar concerten en dat is te gek of ik luister muziek. Maar had hij dan vlak naast die zit te spelen en te zongen. Dat gebeurde ook een keer met Femke Eilstra, die saxofoon speelde. De eerste keer dat die bij mij thuis kwam, speelde hij echt een geweldig stuk. Ik zie het gewoon naast me op een bank. Nou, ik wist niet dat ik het ziekje moest. Was er alles heen hier dat. En dat wie nou eigenlijk dat ze het nummer speelden. En Herman die zei ik, nou, ik zeg het woord, is het even moeilijk. En dat wie ik zei, ja. Omdat ze dan zo lang met die muziek leeft of zo. En dan jest het niet een keer... maar jest het in je eigen taal. En dat vind ik het al wel. Dat is de taal van het mem. Dus de taal die heel dichtbij me staat. En dan jest het niet in die taal dat nummer ken. En die Friese muziek is zelfs breed, maar zo'n nummer haak ik nog nooit in het Fries gehad. Komt alles wat je door een gedicht en muziek ja. uiteindelijk weer uit bij Annemarieke? Of is het meer een inspiratie en een onderdeel van? Of leidt het alle wegen naar haar?
Ja, dat is een goede vraag. En dat zei ik zelfs omdat ik net het antwoord erop heb. Maar ik denk dan nog het laatste nummer van de vaststelling op dit stuit. Dat is dat nummer dat we in elkaar zetten in... of in elkaar zetten klinkt wel technisch. Wat ontstaan is en wat aanmaken is op Skilge, op de eerste jongen van het soort regie, van de regieweeken. Komen we dan weer bij haar uit? Ik denk eens dat nummer dat gaat over, dat is een Nederlandstalig nummer en het gaat. De eerste regel is dat het nergens op leek, was geen enkel probleem. En het gaat wel over wat in dit beteer ik bij begon abstractie of hoe vertaalst eens hoe zesde woord oer of die ondervindingen oer in creatief werk. En daar gaat dat nummer wel over. Dus het gaat wel over dat als band kiest van alles meidje en dan maakt hij er net te druk over. En ik wie daarvoor, wie kon nadenken over wat is dat nou? Geen schilderen of tekenen. En dat hebben we al gedaan, dat we jong waren, zitten we al te krassen en weet ik veel wat. En op een gegeven moment houdt het op. Het komt ook door dat mijn vriendin, die had een master in kunsteducatie. En ik jou zelf les aan de kunstacademie. Dus we zijn heel veel bezig met hoe kist mensen Xavier krijgen dat ze wat moois meidje en dat ze net op een rem staan. Dus het gaat een heel goed proces. En toen, dus ik weer daar beneden, dus ik googelde daarop. En toen vond ik al gauw, er is een soort tekencrisis bij band. Die houden op met tekenen. En waarom denk je dat ze opgehouden met tekenen? Nou, iets met smartphones, computers en tablets? Nee, hè? Nee. Zij horen op omdat het net realistisch genoeg is. Als ze net realistisch genoeg een afbeelding maken die echt lijkt op wat ze zeggen, dan ontstaat er dus blijkbaar een soort crisis. Net bij iedereen zelfs, maar vaak, meestal. En dan houden ze op. Dan ben ze net met tevreden om wat ze maken. Dat is toch een geweldig feit. Dus dat het nergens op leek, was geen enkel probleem. En dan op een gegeven moment, ja, verhoort dat tussen. En dat vind ik een interessante gewaarwording. En sommige mensen die gaan weer terug. En ik zei dat ik zelf miscrowen en dat ik geen songtekst geschreven kon in het begin, dat hier heel veel te krijgen, maar dat mijn gedichten nergens op lieken. Dat wie een soort, zo'n oud radiostastel, wie ik de hele tijd aan de knop onderdraaien in mijn kop. En dan kwam daar eens een tekst en daar eens een tekst. Van Radio Luxemburg tot Hilversum tot ZDF, WDR en NRD en BBC. Dat ging je er ook heen. Ja, dus het speelt mij, maar het is net een voorstelling waarin we voortdurend vertellen over het leven van Annemarie. En we bezieken net uit te lezen van, misschien dit wordt er heen of dit komt uit Saffel. Daar gaat het net om. Ik heb dat meestal in dit workshop en ik dat ze dan, wij nodigen zich uit om, als wij klaar binnen, om gewoon dat podium op te komen, als het kan, van de Hingert van de Zeel, om zelfs gewoon naar het werk te gaan. En daar speelt zelfs die hele vaststelling mee. Wat ze zien haar, wat ze jet haar, dat zit in die kop. En wat ik dan hoop misschien, is dat die gevoel giet, of de breedte van wat wij maken en de kleuren, dat mij speelt. Zo. Dus dat is het focus best. Want de luistert naar treien stem en gitaar en orgelloed en piano en een beat en percussie. Ik hoop dat ze dat meenemen, ja. Maar er zit een heel soort ruimte in, wij lezen niks uit. Er ben geen, zoals bij mijn museum gisteren, en dan krijgt ze een koptelefoon op. En dan vertelt hij die van alles. Dat is vast heel leuk, maar ik doe dat nooit. Als ik naar een museum ga, dan wil ik dat dingetje, maar die tekst hoef ik net te lezen. Ja, letter misschien.
Ik bedoel, het is net dat het onnuttig is, maar ik wil het mijn maatje. Dus als ik naar een museum ga, dan ga ik vast schilderij staan wat ik mooi vind. En dan doe ik dit. En vaak doe ik ook dan in je eigen dicht. En dan ging ik echt zo voor het schilderij staan. Ik wil eigenlijk niet overzien als dat schilderij, want vaak ging het te morgen vol. En dan wil ik wil die Egypte in, ik wil dat schilderij in, ik wil die verhaal in. Likas, denk ik, dan lees ik het toch weer uit. Hè? Dat aan een blik van een landschapsding, en dat landschap mijn naam naar huis. In de kop of op foto of op schets, dat weet ik zo net. En dat, maar dan wel wat eigens de mij die, ja, het is wat eigens van mij de verhaal. Ik denk dat is wat wij doen en wij illustreren net. Het is dus ook net zo dat of je bezig bent met het idee hoe mensen naar huis gaan maken. Maar welk idee? Dat let je hem iepen dus eigenlijk. Of is het wel belangrijk dat mensen met een bepaald idee naar huis gaan? Ja, Oké, de kist naar huis gaan met een idee, maar ik stek het naar huis gaan met een vorm. En ik denk dat het naar huis gaat met een vorm. Maar een vorm van geerwerk, naar een vorm van die interpretatie, van een soort vrijheid. Maar ook een vorm in de compositie. Maar vorm is, ja, misschien bezie ik als een rugtebreidje, maar vorm is ook een idee. En dat is de vorm belangrijk vindt. En de aandacht voor vorm, dat is van een compositie. Dat is, die aandacht, dat is wel iets wat ik hoop dat ze meenemen. Ja. Maar goed, als ik denk aan bij het try-out die op Skilge, en dan gaan mensen echt wel mijn idee nou eens. Want die teksten die gaan nergens hoor. Dus ik maak ze me geen illusies dat die mensen kunst en vorm en kleur en heel abstract, dat ze met wat abstract naar huis gaan. Maar wil ze die ideeën mij kregen en die verhalen van de gedichten en van de lied, zeg maar, en van die drie mensen die daar op dat podium wat Malco doggen. Gaan ze wel naar die schilderijen zien, die altijd, want die ben op dat en naar de tijd. Ja, en dat kist net, als die naar just en dan is mijn huis, dan kist net zeggen van, dat is dat idee of zo. Het is ook sfeer, kist ik maar sfeer. Een sfeer in een huis, ja. Ja, dus mijn vormidee en de sfeer, is hoe hoop ik naar huis. Ja, ik wat aan het denken aan, ik ga zelfs heel graag naar de film, alleen naar de film. Metjes. En dan hoek naar sukkel in met de film, dan zit ik er helemaal in. En dan kom ik eruit en ik hoor ik maar net in te praten. En dan bloot het nou even, bloot het bij die. Het bloost, ja, meestal ben ik zo'n papegaai toch? En een soort spiegelneuron en zo. Ik zit daar dan nog in. En zo begon het schreeuwen voor mij. Ik zie het, ik bleur in de muziek zitten. In een veske en dan schreeuw ik riegels. En dan, ja. Dus ik hoop dat ze misschien nog een beetje in een film zit, dat ze naar huis gaan. Ja. Ja. Wat maakt dit zo bijzonder dat zij is haast van, je doe ik helemaal in dit project, zeg maar? Ja, Ella en Herman. Als meisje. De geerwerking, het creëren. Nee, gewoon mooie mensen. Ja. Mooie mensen niet. Het werkje en die... dat heel veel maar dierlijk is en dat is het iepen bij wijze kist. En ben je nou heel nieuwsgierig naar Amerika worden? Of ben je haar werken genoeg? Nou, het had wel heel vaak spelen. Dat ik wat vreeg en ik dacht, ik heb meer informatie nodig, want ik wil wat met die noemers doen daarover. En eins is dat, net dat ik net nieuwsgierig ben, maar het is ook al genoeg. Zeker, en Joet had ik denk ik voor het eerste schilderijen zien. Want op Skil gingen wij een soort mooie reproducties lieten, of mooie, aardige reproducties. Dus ik denk dat de tour die we dwaarzellen, en dat hield het bij die echte grote schilderijen in de buurt wezen en ter vasthingen, dat die nog heel wat, net vragen die ik heb, maar wel een heel soort ik denk materiaal
Maar ik ben wel benieuwd wat ik naar mij maak met de schilderijen, ja. En mijn straaien op paard en mijn Hendrik, de technicus nou erbij, die heel geschikt is. Dat, gewoon het paardwezen, dat vond ik... Als je dat mis als dichter wel eens wat, dan is het hier een optreden, daar een optreden en heel vaak is het maar 10 minuten. En nu is het heel jong, voor de pauze, na de pauze. En er zijn meerdere optredens. En wat ik eigenlijk maar Arnold, die en haar, die Friese Kerkentour of zo, dat vond ik wel, dat is voor mij wel een soort, dat een soort droom of zo. Een tour. Ja, een beetje hoor, ja. Een beetje hoor, dat op een tour wijzen en vaker hetzelfde doen en van mij meer mensen daarvoor eten en praten en daarna even naar praten. Dat werkt zo mooi op schilderen. Dan is zo'n hele week weer en dan best heel daar best maar in de waar aan de gang. Ja. Die hebt er iets maar ook ingekost. En dat zit niet misschien net altijd in die vaststelling, maar dat zit er voor mij wel in. Ik ben trein mensen die al je tijd stutsen haar in en zonder dat er in het begin weer zelfs geen cent en we gaan nou fijne subsidies. Dus dan hoeven we net van neer te doen. Maar we winnen nieuwsgierig naar elkaar. En hebben het opsmieten zo. En we hebben een soort vertrouwen erin. Dat is natuurlijk al heel gauw. En wat heel spannend weer, want dat ik vertelde hoe dat hier noemen het heel lang worden. Dus ik dacht, wat wordt dit?